We zijn zelfs heel benieuwd hoe het joert weer maar Walter de Vries. Want die kreeg juist de schrik van zijn leven. Doet die mensen niet knapte. Ja, en dan maar je op ziek naar een meest. En dat is net zo heel makkelijk. Nou, ze vonden hem uiteindelijk al. Wie een koord vertillen. Let maar even zien, jongens, dat het er weer helemaal op staat. Dat is de meest van Kees Jonker. Maar die moest het koord vertillen komen. Mijn dieplader vannacht. Hij is hem weer oerbracht en hij is hem weer opzet. Alles weer in de water. En de koe weer heel mooi zield worden. En ja, het zeil kan weer oergooid worden. Dus het is geen enkel probleem meer. Wat die meest onbelangrijk. Dus gaan we naar de wedstrijd. Dan wie een aardig mooie route. Mooie topschool. Dan moest je de route opzielen naar Jesterzee, daar ongeveer in de buurt. En dan mijn hele slag weerom. Het weer een soort Olympische route. Nou, de beste start wie dat zul je van Kees van der Kooi. Lijkt prachtig in de midden. Vrij heug ging dat terug. Die geen enkel probleem van Kees om goed voor te komen. En hij zegt om hem wat er gebeurde. Maar wij zeggen die Jester Madders. Want wat die? Ja, die lijn onder Kees. En daar lees je maar wat te dweilen. En dan mag je zien dat je voortkomen. Dan draaien ze voort. Nou, dat beziek je ze dan. Maar ze komen helemaal nergens lang. Nou, dit is ik net. Henk rechts. Want die hier in Tubbetiede staat. Dus die moest weer om. Had de oren al aan de gang binnen. En dan weer er nog wat. Ja, deze beide man. Die kwam net bij de Heugse tonnen. Dus die moest een slag in de ronde meisje. En Jelle Talsma. Hij zag de kant van de mar op. Nou maar van ja, ik moet maar eens even met mezelf keerd worden. En maar even beliers aan. Want ik moet de roemte maar om zelf te bedenken wat ik al hier misdingen heb. Maar dit weer de goede kant. Romke de Jong die het goed. Lege Waarden die het goed. Tony Brundel die het goed. En Sibo Sisling die het goed. Die ziet het onderin. Ik die hem zo aan de linkerkant dat Kees van der Kooi daar de heugste start had ongeveer. Maar dan zie je dat Tony Brundel heel goed voortkomt. En ja, dat skip is ik wat sneller verzeld. En bijvoorbeeld Sibo Sisling kan er op dit stuit al helemaal net meer aankomen. En ik Romke de Jong die moest beliers ja. Nou, dan kom je op de heugste tonnen, Tony Brundel. Met Sibo Sisling eronder. En het verschil is, Tony Brundel kan draaien en de tonneta. En Sibo Sisling moet ergens een gotje ziekje. Werd er nog plak krijgen. Want ze komen oer stuurboord verzeld. Nou, Tony Brundel hier dat gotje wel. En dan zien we dat zeker heerschap daar achteraan kwam. Daar kwam Kees van der Kooi aan. Daar kwam Romke de Jong aan. En daar kreeg Sibo Sisling nog eens een plakje. Kan Romke de Jong goed bij de tonnen komen? Ja, die kan goed bij de tonnen komen. Nou, dan kan dat spul los binnen de eerste 5 voet. Zien we verder naar het veld daar wat voet gaat. Naar de leegste tonnen. Zien we nog even bij Sleert aan boord. Meers, zeilen gooien. Kan dat die meest horen? Ja, ik dit vind ik ken zo als dat ik heel voorzichtig heb. En ze zien mooi van in, mat wel een goede meest werden. Nou, dit is het mooiste zielmoment van de dag. Tony Brundel om de eerste tonnen onder. Ja, ze kregen een geweldige vlaag erin en dan stiert het zeil nog wat er rond. Nou, dan moesten ze even foto's spelen, maar toen weer dat ik weer kleer verzeld. Nou, dan gaat zeker heerschap daar achteraan. En wij verwachten in deze wien, want het begon staren wel meer te waaien, van het duel van Juster weer aan te gaan. Nou, dat zeggen we wel even nee. Maar bij die tonnen weer verder heel drok al jaar. Slettemers komen op die tonnen. En dan komen per oren tussen. En dan zie je hem ases dat als die Slettemers regong binnen. Dan leidt er onder Jelle Talsma. Hij kan er net goed bij komen, maar hij zit alweer een beetje voorin. En dat is wel aardig, want dan kan je het een beetje nog in het klassement meedoen. Want ooit krijgt die Tony Brundel wel een hele grote kans. Nou, je gaat het veel verder. Ziet de meter komt als een van de laatsten terug. En draait weer en dan gaat het hele spul los. Tony Brundel. Die gaat los bij de heegste in het kruisrek. En dan krijgt zeker heerschap een vlaag van je welste. En dan weet je dat Tony Brundel verder voortrint. Want dat zeker heerschap de wien net krijgt als juist goed uit jou kan. Hoewel hij een liets broekreefje. Maar het wetter maar eerst weer de waring waar je voordat je weer op snelheid komen. En dat komen ze dan voorlopig net meer verzeld. Nee, deze man, als ze om de heugste tonnen komen, die lezen 4 voor. En die vielen haar redelijk veilig als ze om die tonnen gaan. En dan komt zeker heerschap der Azes achteraan. Maar die komt al op een mooi eindje. Nee, Tony Brundel is wel aardig kleer. Spultjes zit er prachtig op. Dit is zien gouden dij. En dat wit er op dat moment eigenlijk ik wel. Maar ja, je wordt dan altijd weer zenuwachtig als je omsjoggen vanzelf. Want ze komen altijd hudderen zodat je tinken. Hij gaat om de tonnen en daar komt zeker heerschap achter. Daar komt Kees van der Kooi achter. En dat is toch wel een verrassing dat hij daar weg zit en weg blijven kan. Hij wordt eigenlijk helemaal net onvallen nog. Hij kan het goed voorhouden. En ik Romke de Jong uit het
het zo hard waait. Die zit daar nog. En dan komt Sibo Siesling daar bij Henk rechts. Die in een reek daar weer kalm is. En ziet de meter gaat door heen. En dan show je hem het drama van Sibo Siesling. Dat show je hem in twee karweien aan. Nou, dit eerste karwei komt moeilijk om het tonen. Hij komt altijd door het stuurboord. En dan krijgt te kwart dat eindje. Ja, en dan show je naar Kees van der Kooi. Dan, ja, dat is de man waar wij eigenlijk nog wel wat van verwachten in deze wedstrijd. Want hij kon wel even oorvallen. Zodat misschien ik nog barren. Even benijd, even omsjen. En dan komt zeker Heerskop eraan. Wanneer er voorbij ging, ben hier de vak om een staag. En ja, dan is het een probleem om de goede hucht te krijgen. En dus kon Kees van der Kooi er voorbij komen. Hij ziet het dus al op het tweede plak. En zeker Heerskop kwam daarachter. Komen de man Romke de Jong nog steeds voorin. Ze letter weer wat oudzakje, maar hij stilde heel kranig voorin. En dat is wel aardig voor het klassement. Nou, deze man kwam starig gewoon weer wat voor hem. Dat wie ik wil tijd verzeld dat je scootje van de dij bent. Of bij je Omroep Friesland maar er een beetje verhaal in zitten verzeld. Maar het weer wel moeilijk. En dan Sibo Siesling. Op een nij Sibo Siesling. Wat had die man een drama. Hij is eigenlijk een van de favorieten uit het joggen. En dan komt er bij die tonnen en dan zielt er boven over die tonnen heen. En dan gaan alle meisjes die gaan verder en verder en verder. En dan maak je nog een keer een slagje weer rond. En dan kom je op een van de laatste plakken te zitten. Een troosteloze bende is het aan boord bij Sibo Siesling. Maar het zit ergens tussen de eren. En het had helemaal nog niks met skip te krijgen. Al ga je misschien krijg wel op dit verkeerde zeil erop. Maar dat kan al gebeuren. Maar het zit echt tussen de eren. En dat is wat spietig van deze zaak. Henk Rechts, die komt nog wel naar voren. En die beziekt het nog even op de finish. In de richting van Kees van der Kooi. Die wordt gewoon tweede op die finish. En dan komt zeker Heerskop achterom. En die horen wij in beeld. Maar wij hadden helemaal verkeerd. Want die jaren ze tegelijk juichen. En dan blijkt dat ergens onder u. Daar leidt Henk Rechts. En die wordt treden. En zeker Heerskop die wordt vierde. In een wedstrijd die op het laatst nog een beetje spannend was. Omdat de wien wat veroren. Maar dit is de man waar het Joert alleer om gaat. Zit in het laatste cruiserrak. Zit redelijk rustig. Kees van der Kooi is aan het verdedigen. Dus hij weet wat er hakken. En hij had misschien Skipke aardig verbouwd. Deze winter naar de oorvaring in Staveren. En hij weet dat er nou goed mee doet. En hij is Joert de absolute winnaar. Net alleen nog van de Dijprijs, maar ik van het klassement. Tony Brun, gefeliciteerd.